Ekskuus, dame. Hoe lang gaan ek nog hier moet sit en wag? Dit sal nie meer langer wees, mevrou. My partner sal enige oomblik nou hier wees. Asseblief, ek het nog dinge om te doen. Ek het al reeds meer as 'n uur na my hare klaar gewas is. Jammer vir die ongerief, mevrou. Good mornings in the mornings. Wees jy kan maar asseblief iets stuur is. Was jy al by Driekus gewees vandag? Ja, ek kom nog net af van hom, kom. Sy sal weer by die huis. Sy was nog hard toe ek al weg is, ja. Sy het alweer net so met die voete pen regop in die lig agteroor op die bank besig om die hele wêreld vol te bel. Okay, so sy sit agteroor terwyl ek my hande hier vol het. Dit het vir my geleer dat sy haar hande ook vol. Hoe so? Antie buurvrou soos 'n regte business. Sy gee net orders uit oor die foon. Intussen vergeet sy van die business. Een van die vroue sit al vir meer as 'n uur nadat haar hare gewas is. En sal wees gewoonlik die een wat die kliënte se hare was en droogplaas. Toe moes ek dit gedoen het. Wat alles jy al gedoen? Ek kon niet kans kry om my hare te was, want ek is besig om een van die kliënte se naels wat al van oopmaak tyd te laat wees. So daai met die hare moet tog droog geblaas word. Ja, dit is nou as dit droog gewag is. Wel, today is your lucky day. Hoe bedoel jy? Kyk Marina, ek is nog nie expert as ek kom by vroumense se hare nie, né? Maar ek weet dat moet weer 'n haardroër. Wat bedoel jy? Ja, ek sal daai kop vir jou chop droogblaas. Teen 'n minimum fee. En wat is jou minimum fee? 2 blou bulle. Wat so goed? 200 rand. Besel is jy mal. En dit nogal vir droogblaas. Wel, soos dit my lyk is jy die een wat nou short-staffed is, né? Kyk, ek is mos nou hier om te help. Dan sê jy nou 'n kliënt wil verloor wat enige oomblik gaan uitstorm met 'n nat kop. Sal ek voorstel jy betaal. Ek moet jou eintlik meer charge as gevolg van die kort kennisgewing. So it's either you take it or leave it. Ja, maar dit is ook nou nie nodig om bloed uit 'n klip uit te tappie, Besel. Okay dan, moenie sê dat ek jou nie wou help nie. Sterkte dames. Dit gaan nog baie lank gaan is. Dame, Besel, my hart oorlê daar. Ja, dan was het nou zo moeilijk geweest, hè? Right, ouwe. Kom ons maken droog wat nat is. Kijk, de bliksem. Ik wil daar een silkdame. Oké, wat er kleuren? Dat is prachtig. Ik zal 2 nemen, alsjeblieft toch. Ja, maak het pink en wit. Hoeveel is het? 3000 rand. Ach nee, dat is reg. Ik transfer gewoon nou. Er moet iets extra bij zijn voor die moeite. Dank je, man. Tot ziens. Goedemorgen, Auntie Biervrouw. Hallo, Spijker. Ik het zomaar dadelijk gekomen toen Auntie jaren zit voor die job. Spijker, van wanneer kan jij paint? Ach, yes, Auntie. Eindelijk van dat ik 11 jaar oud is, Auntie. Ik heb daar niet zo samen met pa gegaan. Hij gegaan voor een paintjob, Auntie. Spijker, ik wil niet van wanneer ik pa kan painten. Ik wil niet van wanneer kan jij paint. Van verleden jaar af, Auntie. Maar ik is baie goed. Al moet ik het zelf zeggen. En hoe weet ik deze waarheid? Ik heb van Auntie een paar foto's gebracht. Voor Auntie om zelf te zien. Die lijkt mooi. Ik zie niet. Hij is jouw eigen werken. Of course, Auntie. Dat is mooi. Wanneer wil je beginnen? Ik is maar nou, Auntie. Zo, ik kan ze maar nou beginnen. Oké, dat is recht. Kan je beginnen binnen mijn kamer, maar eerste. Al is er een ceiling klaargemaakt, die paint aan 3 keer zijn kamer. Oké, nee, is recht, Auntie. Oké. Auntie, dan ga ik eerst huis toe. Maar ik zal aan die weersman zodra ik... Als recht. Is recht, Auntie. Spijker, Ja, Auntie? kom je naartoe. Ik en jij weet al 2 jaar te verleden van criminele activiteiten.
Moet mij alsjeblieft toch iets teleurstellen, Chant. Nou weet, auntie. Hij kan van Spijker bestaan niet meer. Nie. Ik loop nou een strijdpad, auntie. Nee, dat is mooi. Alsjeblieft, we staan elkaar. Zolang jij net weet. Als die ene van mijn goedie binnen weer raakt, mijn pint of enig iets, zal ik zeker maken. Jij staat op je strijdpad direct rond toe. Auntie, hoef je te worry niet. Ik is net hier om die job te doen. Alsjeblieft, we staan elkaar. Ja, dan zie ik auntie weer. Als rechts een beetje. Zie je later dan. Hey, lijkt me die ogen is ook bezig om oud te raken, hè? Is die mijne? Ja. Van wie praat jij? Met mijn ma, wie anders? Ik kon zweren, ik heb mijn ma nu alleen over praten met mijn ma zijn nieuwe lampen planten. Wow, zoals jij dan, ik praat samen met Sylvie binnen. Ik zie niemand anders die binnen rond die zo... Mijn ma kan maar eerlijk wees. Hij is niks om voor schaam te wezen. Driekus Johnson. Als jij tot 11 uur alleen slapen binnen. En 2 uur was ze breed op patrootje toen je weer tegen mijn spijkerapparaat die binnen nou. Oh, nee, dat is een verluchting daarom, hoor. En ik was nog net op pad om bij die oude Thaise draai te gaan maken. En drie gaan naar een maken, draaien bij die ijsagent. Bij de huisagent. Ja, om mijn ijs te verkopen. Voor wat zou mijn ma nou dit wil doen? Hai, wie gaan dan niet blij zeggen die oude Thaises? Hoe bedoel mijn ma? Wie gaan niet blij? Ik natuurlijk. You think? Nou, voor jij mij bij die oude Thaises gaat inboeken en jij klaar aan die wees. Ja, zie je, mensen kunnen eerst grapjes maken. Nee, waar? Kies je woorden mooi, Mr. Funny Guy. Wie spreekt er nou aan mij komt zoeken? Wanneer weer kom zoeken. Van wanneer af aan met mijn employment agency? Vanuit van dat andere mensen kan goed doen, wat mij Chanty kan doen niet. Spreker had mij 2 kamers en binnen pint in die badkamer. Van wanneer af kan speakerpunt? Jij is nog als een ouderlijke ieder mensen kan lozen te veranderen. Wie is van pijn werk af? Wie zijn van mijn ma? Ik kan niet painten. Ik zei zo. Over je weet nooit wat je aangepakt hebt, je best laven die kerkse mieren, hè? Vergeet je? Als je feit in is, dan kom je kenners. Als je feit in is, dan kom je kenners. Toen gaan die rabienten. Nee, dan ga ik ook maar eerst bij je mams. Wow. Dat is recht. Als ik klaar is langs aan, hè, en dan komen ze me hierna toe en doen we die kamer. Maar het is vannacht zo, grijp je punt en dan sprong je weg. Maar dan gaat die... Wat gaat hier aan? Hè? Hoe bedoel je dat nou? Precies wat ik jou vraag. Wie is die man wat nou uit is? Wow, nee, dat is Duimpie. En Duimpie zijn maat. Oké, Dempie zijn maat. Wat maakt Dempie in mijn huis? Hij gaat niet pijnjob doen, auntie. Hij is een van die doopste bestes. Het auntie geweet, hij was deel van die groep wat 3 jaar geleden die parlementgebouw gepaint het. Spijker, ik stel je belang of Dempie die White House gepaint heeft. Jij hebt bij mij gezegd, jij gaat ze weer pijnwerk hier komen doen. Auntie heeft mij zeker verkeerd verstaan. Ik als die mijncontracteur. Duimpie sub onder mij, zo hij doet die job. Wow. Nou, wat doe jij? Ik maak zeker, hij doet die job recht. Zo, eindelijk doe jij niks. Superwijs. Als je rechte woord, auntie. En ik moet jou betalen voor werk wat andere mensen doen. Dat is maar zo die bedrijf werkt, auntie. Ik waar niet hoe die bedrijf werkt, Spijker. Als jij voor mij gezegd, je gaat die werk doen niet, het ik zelf iemand dat krommet voor mij komt doen. Auntie, verstaan niet. Duimpie, als die beste man voor die job. En jij als die beste crimineel van mijn geld. Nee, dat is wat auntie dankie. Die job kost auntie niks extra niet. Dat is mijn job als mijn contracteur. Om te onderhandelen met mijn subcontracteur. Om zeker te maken dat wat auntie betaalt. Als genoeg voor altijd van ons. Spijker, nog steeds doen het 1 mensen werk. Ik kon zelf onderhandelen. Ja, auntie is recht. Maar dat is bij het cheap ouwens daar buiten. En alle diensten komen naar risico. Wat een risico. Eerstens, die hele job kan opgemoord worden. En tweedens, auntie weet niet allemaal kan getrast worden. Morgen, oermorgen wordt auntie zijn huis groot en kaal bestierd. Nee, nog steeds straatstuk van jou. Wat ook je scherpste crimineel in die dorp geweest.
Precies. En toen verander ik. Plus, Auntie ken mij. Ja, ik ken van jou. Ik ken die ook van vrienden. Auntie bedoel, Duimpie. Ja, hij. Hij kan me was rot en kaal bestelen zo. Nee, Auntie, Duimpie is een eerlijke mens. Vanaf hij uitgekomen verleden jaar, heeft hij nog net een goede naam voor hemzelf gebouwd. Vooral met zijn skill. Vraag een beetje. Uitgekomen waar van? Hij was in die tronk, Auntie. Spijker je mal. Hoe je tronk voor zijn meisje kon brengen? Relax, Auntie. Duimpie is hier skillem niet. Hij was onschuldig tronk toe. Wie je spijker nog lang meer stupid wat je lijkt. Wie een schuldig tronk toe? Jo, als Auntie net moet weten hoeveel mensen al in die tronk belanden wat onschuldig was. Weet je wat? Ik was niet hoeveel schuldige mensen die tronken zijn. Laat ik vandaag voor jou zeggen, als hier een meisje naar iets weer raakt, dan ga ik ook tronk toe gaan. En het verschil is, ik ga 100% schuldig wees aan moord. Auntie bedoel, nou Duimpie. Of? Altijd van jullie. Maar ja, waarvoor was hij deze man niet dronk? Auntie, onthou ik het Auntie vertellen van die mannen wat die parlementgebouw gepaint het? Al het die paint gesteel. Maar zoals ik zei, is Duimpie die beste man voor die job, Auntie. Hi, nee, kom maar, liefje. Kom binnen, kom binnen. Yes, Afani. Ach, en jij is te sexy, hoor. Dat klinkt vrolijk. Oh, mams is bij de huis. Oh. Nou wonder ik waarom er een anders wees. Ik neem aan, die is mijn schoonman, hè? Die einste, liefje. Schoon maar. Aangename kennis, schoonma. Als kies toch meisje. Wie is jij? Oh, yeah. Liefje, dit is nou die Eva Sylvia, mijn moederkie. Mams, dit is nou mijn liefje, Phyllis. Les voor wat? Eskies? Hoe bedoel je, ma? Jij zegt is les. Nee, dat is Phyllis. Is dat haar naam? Ja, schoonma. Verlus. Filies. Oh, nou noem jij me maar het auntie. Als recht zo, anti-schoonma. Zo, yeah. Ik ga net gewoon die drup van mij droppen aan die kamer en dan zeg ik weer terug gewoon. Hè. Wat? Nou, wat, mam, zo geskokkers? Wat ga je nou binnen mijn kamer doen? Met drup gaan drop. Drikkers? Van wanneer had jij druk? Ja, mijn ma vraagt me eindelijk nou vast, nou, joh. Ik heb nog een lang klas gehad, hoor. Ha? Ik was eigenlijk gewoon excited om te gaan upgrade vandaag, hoor. Ja, en ik kom aan mee gehelp, anti-schoonma. True, ja. En ik Ja. moet dankie zeggen van mijn liefje. Zij heeft net geweten wat om aan te geven. Ano, mama. Meisje kan. Blijf jij gewoon snel een beetje, alsjeblieft, toch? Kan ik alsjeblieft alleen met je praten? Ik heb nou zo pas uitgevonden, maar ik kan net drop vandaag krijgen. Wat in mijn kabel gaan drop nou? En dus als te danken aan mij. Wie anders? Ik wil jou meisje vandaag gaan schaamten, ja? Eskies? Nee, als Casey, sis. Nee, maar wat is er nou, mams? Ik heb nou iets verkeerd gezegd. Iets verkeerd gedaan. Nee, maar wat heeft Phyllis nou verkeerd gedaan? Hoor, je niet wat het trots. Hij klimt met je zei ze vandaag voor een drop gegeven. Wie je opvallig is drop? Dank anti-schoonma. Die drop. Als een ziekte. Weet je wat? Noem dit wat je wil. STD, LCD, drop, vuilziekte, en nog steeds een ziekte, sis. Ik denk anti-schoonma. Die katten is er weer. Weet je wat, zeg jij is? Dan praat ik je dode woord verder. Hè. Weet je wat, jij behoort te schaam. Om een hele dag voor onschuldige wezen mensen, jongmannen, vuilziekte te geven. Nee, maar Phyllis is recht. Mijn ma die kat nou bij die sterrenbeet. Ons praat die van kleren en tekkies. Askis? Dat is drop. Kleren, tekkies. Ja, dat is wat ons jong mensen drop noemen. Kijk, als ik kwaai aangetreken is, dan zeg je drop. Zie, mams. Wow, zo jij het die drapje dat je kloot, nieuwe kleren en mooi tekkies nu. Yes, dat anti-schoonma dat nou. Mijn genade. Het mijn ma nog richtig gedink ik het de STD. Wel, Drikkers. Aan mijn jongs liever toen ik een jong meisje geweest had. Maar die enige drap wat ons gekend. En dat
was alles behalve gevaarlijk. Wel, maar nou weet my ma, onze druk betekent iets heeltemal anders. Ja, ik hoor nou, Tjent. Jij hebt die tijd goed geraakt. Kijk, hier aan gooi toe je bed daar binnen. En laat nou iedereen hier binnen komt paint. Oké, dat is recht zo, ja. Kijk, ik is nou eens zo. Jij. Jij, Clementje, kom hier. Zeg gewoon van mij, jij liefje mijn kind nou haar en van mij skoonma. Waar was jij de hele tijd? Hoe kom je niet overdag voor de eerste maal? Kijk, ik en mijn liefde kennen elkaar nou al zo lang al. Dat is ook om ik me nou eerst te kan voorstellen aan te skoonma. Nou, van wanneer af ken jullie elkaar? Oh nee, ik dacht net, toen je ze niet doorpunt met mams. Wat? Hey. Driekes, wil je van mij zeggen, ik krijg vandaag en je liefje en skoonma zei van mij? Je zijn niet oorlijkjes, mams, hè? Hey. En nou, waar gaan mijn ma nou? Hoe ik? Ik ga dorp toe. Daar krijg ik ook een nieuwe liefje en een nieuwe dorp. Hey, fellas. Die hond is los. Bezig? Op! Annie, Ja, mijn baan kan niet. O, zo niet, die sorry. Nee, wacht. Ja, sorry, mijn auntie. Ik heb nu eindelijk ik het zo boord geraakt. Toen gooi ik mezelf maar zo op de bank neer. Wat maak je in elk geval hier binnen? Gewoon alleen broer, Jen Driekes moest eieren zitten daar binnen achter toe hier in die kamer. Ja, mijn auntie is recht. Maar dit is nog voor zijn one-day relationship. Ik wou goed nog vragen, kind, aangezien jullie twee zo alles samen deel. Dat is wat ik gedacht heb, mijn auntie. Wat heb je gedacht? Ik heb gedacht dat ik en Driekes alles samen met elkaar deel. Net voor mij om toevallig te komen uitvinden dat hij smoor verliefd. Wow, en daar antwoord je zo pas mijn vraag. Wat was mijn auntie zijn vraag? Wanneer heb ik gehoord op je weet van Driekes zijn nieuwe verhouding? Kijk, mijn auntie, een dagse date is maar baie short notice voor enige om te kan weten. Hij heeft me net eindelijk aan haar eerst voorgesteld aan zijn liefie toen ik kom. Ja, want ik heb het toevallig af en ik terugvind. Mijn auntie, kijk, mijn auntie weet maar Driekes is van mij zoals een broer. En ik wil niks doen om zijn gevoelens af te drukken. Hij niet, Jan, maar alsjeblieft toch. Vandaag is zo'n jaloerse boyfriend klink. Precies. Maar wat ik eigenlijk wou zeggen is... Ik lijk nogal die girlfriend wat hij nou heeft. Dat is niet iets om te rennen wat hij... Zit het zo lekker voor mij niet meer, auntie? Als het daar voorbarigheid is, dan is er jij samen af. Behalve die voorbarigheid. Ik kan net niet mijn vinger op het zitten, maar daar is niet iets omtrent daar wat hij zo lekker zit met mij niet. Ik weet. Wat weet mij, auntie? Ik denk, ik dit wat je afzet van hij klimt. En wat is het? Haar voorkop. Ja, dat is definitief dat hij voorkomt. En auntie, ze is baie voorbarig. Misses? Twee kan zij elkaar ontmoet en het Driekes nou van haar zei dat ik en hij zoals broers. Toen zij mij zomaar brother-in-law genoemd. Dat is nog niks aan die kant. Zij komen en roepen mij, schoonma. Niks meer hoor ik. Anti-schoonma. Niemand heeft een lage kant. Dat is een nieuwe en anti-schoon, maar ik heb nog geen gehoord. Bezel, hij klonk zo laat hij terugkomt. Van Wippa of van Driekes? Ja, natuurlijk. Nee, Driekes heeft nog nooit huis verlaten. Hij is aan die kamer. En jij zit hier aan meester gezegd geworden, waar ik een gaytje misses. Maar auntie, ik heb die kiezen niet. Want zijn girlfriend heeft van mij gezegd, alle twee nodig privacy. Wat? Privacy. Aan mijn huis, alleen. Weet mij, auntie, nou dat mijn auntie dat noemt. Ik Driekes! Oh, video. Evenings. Hi, Driekes. Kijk, het zijn niet dadelijk voor Bezel gezien, nie, man. Die Wendy huis is toe en hij is ook aan die badkamer waar je gewoonlijk blij niet. Nee, ik heb nog vanochtend samen met hem gepraat laatst. Jullie zijn zo kwamen bij elkaar. Kan je nou je girlfriend wel verloren? En wieso zou ik het mijn girlfriend verloren? Ik heb haar nog nee toch gaan weerbrengen. Nou, kom zoek je hem bij mij. Ik zoek voor Bezel, niet mijn girlfriend, die Marina. Wat is je verschil? Auntie, zijn bus is geboekt. There is your change. Kijk, is je girlfriend? Wat gaan we, Jan? Ik heb zo gezoekt, bra.
Wie's dood? Niemand. Kijk, ik heb gezocht aan een van mijn nieuwe paar tickets om aan te trekken voor mijn date vanavond, maar ik kreeg dat nog niet in die handen niet. Het jy sopas gesê date? Praat jy van jou nuwe tekkies? Eindelijk alles, bra. Mijn tickets en mijn kleren. Ik heb het mos in die kast weggezet en toen had ik gedacht, zij of mijn ma had het dalk iets anders neergezet, maar mijn ma zei van mij, ze was nog geen weer na in mijn kamer. Ek ookie. Bra, nou waar kan het dan wees, man? En het was niet ons drie wat daar in die huis was. En jou nuwe girlfriend? Het jy sopas gesê girlfriend? Dan zei Verlisse het dalk iets anders gezet. Nee, ek dink sy het dit gesteel. Jo, ik kan niet geloven, zij denkt zoiets van Felicity, bra. Zij is soos 'n broer van mij, zij behoort van beter te weten. Dis nie dit, bra. Dis maar net al wat nou sin maak. En sy was al vreemdeling in julle huis gewees. Ja, maar dis is recht om haar te verdenken. Kijk, ik weet, ons gaan maar nog niet voor één dag uit, maar ons is lief voor elkaar. Sy het even zelf mijn kleren en tikkies voor mij gekies, zo alsof het voor haarzelf is. Sy het even nooit die blootheid aangebied om mijn kamer schoon te maken toen ik aan mijn maag aan het eten koop. Ze is een goede mens. En toe sien jy maar terugkom van julle eetaf en toe is al jou skoene en jou klere weg. Ja, maar nou toen is zij ook al reeds klaar weg, zo dat kan niet. Dis verlustig. Die vullis!